Hoi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne. Want het lijkt er toch op dat Zelensky toenadering zoekt tot Amerika. En dan denk je misschien van ja, maar waarom zou je dat doen? Want die Trump is niet te vertrouwen. Wat heb je eraan om je mineralen uit de bodem weg te geven aan Amerika, terwijl je er niks voor terugkrijgt? Ja, zo is het dus niet. Maar ja, je hebt wel een punt. Wat eigenlijk heel belangrijk is voor Zelensky: de raketten van de Verenigde Staten en de lange afstandsdrones waarmee ze verkenningen uitvoeren, die zijn eigenlijk alleen maar met Amerikaanse luchtafweerwapens te bestrijden. Helaas is dat nog zo. Dan moet Europa keihard aan werken om er zelf echt wat meer van te ontwikkelen. Maar ja, zo was dat vroeger afgesproken in de NAVO. Dat soort wapens zou Amerika leveren. En daarmee hield Amerika ons afhankelijk van de Verenigde Staten. En ja, dat gaat dus nu veranderen. Maar op dit moment heeft Oekraïne keihard die luchtafweer nodig. Want anders is de bevolking nergens veilig. En het kost natuurlijk Oekraïne ook ontzettend veel als allerlei zaken verloren gaan. Denk onder andere aan de vliegvelden waar de F-16's staan. Die moeten toch beschermd blijven. En de Russen weten ook, als die Amerikanen niet meer helpen, ja, dan is dat gevoelens fressen. Dus dat moet je zien te voorkomen. Dus dat Zelensky toch weer toenadering zoekt, dat is te begrijpen van hem uit. Maar waar gaat het om? Trump die wil heel snel een vrede. Maar dat wil hij alleen maar om de Nobelprijs voor de vrede te krijgen. Want dat vindt hij belangrijk, want Obama kreeg hem ook. Zelensky wil zijn land terug. Die wil ook die veroverde delen terug hebben. Dus die twee gaan een contract sluiten en alle twee liegen ze. Alle twee weten ze, we bedoelen er iets anders mee. Zelensky heeft zoiets van, ja, maar ik wil nu wapens hebben. Dus als ik een beetje voor me uit sta te liegen en jij pikt het, dan heb ik tenminste die wapens. En Trump denkt van, ja, ik weet wel dat je toch de zaak zult besodemieteren. En over een paar weken ga ik weer die wapens stoppen en dan heb je toch lekker niks. Maar ja, uiteindelijk is dat toch voor Zelensky zoiets van, ja, beter een klein beetje dan helemaal niks. Dus die twee gaan toch een contract opstellen. Daar staan garanties in die niks waard zijn. Trump is toch niet te vertrouwen, dus dat maakt niks uit. En Zelensky heeft ook zoiets van, ja, we gaan dit toch niet zo doen. Want ten eerste, Amerika houdt zich er niet aan. En uiteindelijk gaan wij dat waarschijnlijk ook niet doen. Want Amerika gaat dat contract toch niet eerbiedigen. Maar ja, wat ik al zei, een beetje is beter dan niets. Dus daarom komt waarschijnlijk dat contract er wel. Het stelt niet zo heel veel voor. En ze hebben het totaal over iets anders met z'n tweeën. Maar als dat contract er maar komt en als die Amerikaanse wapens maar komen. Want anders is Oekraïne gewoon nog te kwetsbaar. En dat is jammer. Kijk, we kunnen de oorlog misschien wel winnen. Maar het is natuurlijk de vraag van, ja, wat ga je allemaal verliezen? En zonder luchtafweer is dat te veel. Dat wordt te kostbaar. Dus in die zin is het een goede zaak om die relatie toch proberen te lijmen. Gaat het lukken? Ja, ik hoop van wel. Laat ik het zo zeggen. Maar het blijft het punt. Je kan met Trump eigenlijk geen zaken doen, want hij naait je links of rechts aan een oor aan. Dus in die zin, dat weet je gewoon. Maar als hij die wapens maar laat komen. Ja, verder, voor Europa is het heel helder. Je kan niet meer van Amerika op aan. Je moet je eigen wapens, je eigen AWACS-systemen moet je gaan ontwikkelen. Want die Amerikaanse systemen kunnen ieder moment weg zijn. En gisteren heeft Trump nog aangegeven in zijn State of the Union, hij wil pertinent Groenland hebben. Dat betekent dat artikel 5 van de NAVO gaat mogelijk een keer geactiveerd worden tegen de Verenigde Staten. Dus er zijn alle landen in de NAVO zijn verplicht om zich op te stellen tegen de Verenigde Staten. Nou, dan moet je maar zeker zorgen dat je wat wapens hebt om er wat aan te doen. Want op dit moment hebben we niet eens een schijntje van wat we kunnen. Want wij kunnen als Europa Groenland totaal, maar dan ook totaal niet verdedigen. En daar hebben we middelen niet voor. Want als we al kijken, de Verenigde Staten heeft 12 vliegtuigschepen met alle schepen die er omheen zitten. Europa heeft er 2 of 3. Frankrijk en Engeland mogelijk en voor de rest niet meer. Dus ja, hoe willen wij daar dan heen om zaken te gaan regelen? Dat gaat gewoon pertinent niet lukken. Dus het recht van de sterkste, daar is Trump nogal heftig in, ja, die kan dan gaan gelden. En dan is de enige manier voor Europa om de Verenigde Staten te treffen, is dus economisch.
Nou, daar probeert Trump nu al het een en ander in te doen. Die werkt daar dapper aan mee met verschillende importheffingen. En ja, dat zal dan wel gevoeld gaan worden. Er is nu al in de Verenigde Staten sprake van dat ze zeggen... ja, we komen er wel uit met Canada en Mexico. Het was alleen maar om even spierballen te tonen. Nou, dat zullen we zien. Hoe dan ook, denk ik dat die Amerikaanse goederen in met name Canada... voorlopig wel eventjes geboycott blijven worden. Dus hoe dan ook heeft Trump hier iets verpest wat hij niet had moeten verpesten. Het is Canada heel erg duidelijk dat die relatie met de Verenigde Staten niet meer vriendelijk is. En waarom doet Trump dit? Nou, het kan zijn alleen spierballen tonen. Ik ben de sterkste, zie je maar. Het kan ook zijn dat hij Canada echt wil gaan inlijven, maar dan via economische weg. Dus de economie van Canada helemaal de grond in proberen te boren. En dan zeggen we, ja, als je nou bij ons komt, dan kunnen we daar wel wat aan doen. Ik denk dat het een heilloze weg is. Dat gaat het niet lukken, maar het kan Canada zwaar raken. Maar ik geloof nooit dat Canada haar zelfstandigheid gaat opgeven. Daar geloof ik gewoon pertinent niet in. En ik denk dat als Canada daadwerkelijk in de problemen komt, dat het dan met Mexico en de EU en Japan en China in gesprek moet om te zeggen van ja, wij moeten gewoon de Verenigde Staten samen aanpakken. En dat verhaal, dat gaat op meerdere vlakken, denk ik, de aankomende tijd komen. Dat er toch een gezamenlijke aanpak gaat zijn om de economie van de Verenigde Staten zwaar te raken. Hoe pijnlijk dat ook is, want ook wij gaan dat voelen. Maar dat is de enige manier om die bully die Trump is, terug in zijn hok te jagen. Deze video wordt gesponsord door Maarten Verheijen van Beurs.com. Maarten Verheijen publiceert al 25 jaar de meest gelezen wekelijkse nieuwsbrief voor beleggers in de lage landen. Zijn eigenzinnige analyses worden gelezen door maar liefst 64.000 beleggers. En deze beleggers werden een hele lange tijd geleden al een jaar op voorhand geïnformeerd over de naderende kredietcrisis. Ze kregen in 2013 het advies om bitcoin te kopen en toen deed bitcoin nog maar $100. Ze verdienden 831% aan een belegging in rhodium. Dus als jij die wekelijkse nieuwsbrief ook graag wil ontvangen, ga dan naar beurs.com en schrijf gratis in. Samen met die nieuwsbrief ontvang je ook gratis het e-book Eindspel van ons financiële systeem, het e-book De Slag om de Petrodollar en het pas verschenen rapport De beste belegging die je nu kan doen. En helaas is dat nodig, want hij gaat alleen maar extremer worden, vrees ik. Dus vandaar dat je dan, net zoals met Poetin, dan moet je ook gewoon niet toegeven. Je moet er keihard op inslaan. En ja, helaas, dat betekent voor Oekraïne dat die oorlog door moet gaan. Want je moet niet toegeven aan Rusland. Maar het betekent richting Amerika precies hetzelfde. Want die leiders van Rusland, Amerika en China zijn in wezen dezelfde soort leiders. Ze willen grond veroveren, ze hebben een enorm ego en ja, ze hebben scheid aan alle anderen, want ik ben de sterkste, dus jij gaat maar opzij. Daar komt het eigenlijk op neer. Ja, dat kan alleen maar tegengegaan worden door een enorm brede samenwerking van landen die zeggen van ja, maar dit pikken we zo niet. Ja, en zo moet je dan je vriendjes goed kiezen en kijken wie er wel en wie er niet daarin mee willen gaan. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Dan krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.